Ja, en we zijn in het paviljoen in Te Henne. En naast me daar zit, waar bist du? Wel. Dit is Welmoed. En hier zit Hedwig. En jij bent zusjes toch? Ja. En wil je hem zomaar even op de Henne of? Je moet wel heel goed praten, hè, want je muziek en al het. Ja. Nou, we gaan hier een vakantiehuis Vakantiehuis. in Te Henne. We wonen oorspronkelijk in Ljouwert, maar we zijn hier op vakantie. Dus je hebt een vakantiehuis in Te Henne, maar je bent in Ljouwert. Ja. Fijn. Hier had ik een groot huis. Ongeveer net zo groot als het huis in Ljouwert. Dus je hebt twee grote huizen. Ja, Wat maar mij? die in Ljouwert is iets groter. En wat vies je hier in Te Henne? Mag je graag komen? Ja. En hartstikke van het goed, Cecile. Ja. En dat jonkje daarachter, is dat in Broeken? Ja. Ja? Is dat wel goed mee opzitten? Niet. Wat zo niet? Hij vraagt een beetje te volle aandacht soms. Ja, dat had soms mijn jonkjes. Maar ze zijn wel lief, ja? En kun ik nog wat speciaal doen deze vakantie? Nou, we gaan naar de Friese Dij in Akrum. De Friese Dij in Akrum, ben je dat? Dat wist nog In net. augustus. Tja, want dan kan ik dat ook even niet in mijn agenda's krullen, want daar pas ik wel bij, nou. Ja. Toch? En daar is dan een braderie en dan kun je in het groot schaken en kaatsen, want dat is een echte Friese. Ja, dat is Youth Kids niet in Friendship, hè? En dat weet ik Dat is niet. de PC. De PC in Friendship, dat is Youth Egg. En krijgt haar ze scootseziel. Goed te zien, hast het ik sure? Ja. We voelen het ik spannend. Nou, Wie wil hier de win hier? ja, het weer prachtig weer voor, Het goed te zien. ja. En, Wist ik nog voor hier voor jou? ja, maar in de wol. Ja, dan hoort het wel. Ja. Maar, en Ljouwert, die begon heel goed. Ja. En hij... Vertel even, jou het begon heel goed, ja. En hij eindigde heel slecht, als ene laatste volgens mij. Ja, dat is dan maar jammer, hè? Ja. Maar ja, je mag soms wat inleveren in het leven van me. Ja. Was toen nog wat zezen? Was nog wat zezen, tjin paken of beppen? Echt net? Vies het wel mooi west? Nou, was toen dan zei ze, dit wie het Dit wie het. vanuit het paviljoen Vanuit het paviljoen. in Te Henne, Scootjeshielen op 3 augustus. 3 augustus. Dankjewel. En ik wens je een hele fijne vakantie nog. Toch? En doe ik een hele fijne vakantie. Ja. En ik wist die foto ik even opsturen naar mijn Facebook. Nou, wij gaan zelf in Facebook mijn... Nee, maar je mem. Nee, die had Twitter. Want je mem Twitter, ja dat had ik nog net. Dat moet ik ook gewoon jongen. Dan moest horen op inwijzen met die sociale media. Was het een beetje shit. Nee, wij hebben geen Facebook. Ze had geen Facebook, dat is jammer. Maar je hebt wel internet. Ja. Dus dan kun je wel googlen. Ja. Dus als dan berichtje vlegje op ziekers, Ja. maar CH zonder T, echt de vlechtjes en scootjesielen erbij, dan kun je mond te mond dit filmpje weer opvinden. Oké. Zullen we dat wel? Ja. En dan wens ik je een fijne vakantie. Ja. Nou, dit weer, toch? Ja. Oké. Hoi!